af wat ik hier dood, wou ik gisteravond zo dus net film en het interval niet lopen. Die vuurtje zwart, wat heb ik gedaan? En ik ben net zoveel de gras moet staan. Heb ik gefietst, ben ik te voet, geen idee wat ik hier doe, ik had zo geen weten. Niet gisteren zo, want ik ben de kwijt. Ik ben ongelukkig, ik kan er niks aan doen. Ik ben de kwijt, dit is zover ik kan er niks aan doen. Maar toen ik kwam, was het pas 6:30. Dan ben ik weer te lang gebleven. Wie ik toen ben gekomen, weet ik niet, nou zit ik heen. 'S morgens vroeg op de wc. Ik pak mijn telefoon erbij, heb gepinkt met een brein, maar bij zijn naam bij me neder iets naar boven. Ben gebeld wel 20 keer, maar waarom weet ik het niet meer? Ik moet die jongen maar eens minder gewoon geloven. Ik zou ze zeggen als ik voel gewoon, maar heb ik dat niet gedaan? Ik ben gewoon de vies te voet, wie of wat weet ik niet goed, ik hoop dat ik niks mee vandaag.